Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaza.nl. Op de satellietfoto wolken boven ons land. En er is ook mist ontstaan vannacht. Op veel plaatsen begint de dag met nevel en mist. Vooral in het oosten van het land is er zeer dichte mist en dat is hinderlijk voor het verkeer. In de loop van de ochtend breekt de zon door, maar er valt ook een enkele bui, met name in het zuidoosten van het land. Er staat weinig wind en ook vanmiddag is het vrij rustig en met 20 tot 23 graden is het nog zomers warm. Er valt een enkele bui en de zon die breekt af en toe tussen de wolken door. Vanavond zijn er opklaringen en met name in het oosten van het land valt er nog een enkele bui en de temperatuur gaat dalen naar 18 of 19 graden. En morgen is het heel anders. Er staat een stevige noordelijke wind, windkracht 5 aan zee, later in het Waddengebied mogelijk windkracht 6. Het is wisselend bewolkt met wat zon, maar ook in de ochtenduren een enkele bui en met 17 of 18 graden is het een stuk minder warm dan vandaag. Maandag en dinsdag zijn droge dagen, maar met 16 of 17 graden is het vrij koel voor de tijd van het jaar. En woensdag valt er weer een bui. Dit is Tjane Woei van Weerplaza.nl.